Thomas, 0-2 onderuit tegen een rechtstreekse concurrent. Dat is een puntenverlies waar je op voorhand niet op rekent. Nee, oké. We gingen met een goed gevoel deze wedstrijd aanvatten. En iedereen was er zeker van overtuigd dat we de lijn van de thuisoverwinningen dat we die gingen volhouden, hè, ook deze wedstrijd. Ik denk dat we vandaag gewoon niet goed genoeg hebben gespeeld om het Oostende echt moeilijk te maken. Okay, we hebben misschien in de eerste helft een paar dreigingen gehad. In de tweede helft denk ik direct na een minuut of twee minuten. Maar voor de rest hebben we eigenlijk te weinig druk kunnen zetten op Oostende. En hebben we het zelf weggegeven nog. Oostende komt dan 0-1 voor. Je had er zelf een goed zicht op. Wat is er juist gebeurd? Ja, ik denk dat ik ten eerste al zelf in de fout ga. Hè. Ik denk, ik krijg de bal ingespeeld van vannacht. En naar mijn gevoel kon ik draaien. Maar terwijl ik draai, zit er direct iemand in mijn zij of rug. En ik wil hem open spelen. Maar ik speel niet goed en daar wordt de counter eigenlijk gestart. Dus dat is kloten natuurlijk. Daarna is het penalty, is het geen penalty. Dat weet ik nu niet, maar het is zund natuurlijk. Dan kom je met 10 te staan ook. Je staat 0-1 achter en dan weet je natuurlijk dat het moeilijk wordt. Ja, dan weet je dat het moeilijk wordt, maar dan moet je toch iets proberen. Ik denk dat we op dat moment Hossam Ghali proberen iets hoger te zetten en dan man op man van achter. En dan weet je dat je ruimte en risico's moet weggeven. En daar heeft Oostende goed gebruik van gemaakt. We kunnen natuurlijk aannemen dat de sfeer in de kleedkamer niet op haar best was. De trainer heeft waarschijnlijk veel mentaal oplapperik naar woensdag toe. Het is normaal natuurlijk dat iedereen teleurgesteld is, hè, en nog geen beetje. We hadden een hele goede zaak kunnen doen en die hebben we absoluut niet gedaan. Nu weten we wat we woensdag weer moeten doen. Het zal een moeilijke wedstrijd worden. Er zal hard moeten gevochten worden en teruggeknokt worden als een team. Ik denk gewoon dat we als een team moeten rechtstaan. En ook die volgende thuiswedstrijd tegen Charleroi, die komt er ook snel aan. Ja, misschien wel het beste dat de wedstrijden snel op één volgen. Dat we niet te veel moeten nadenken wat er is gebeurd, maar dat we vooruit moeten kijken. En dat we toch positief moeten blijven. Ook al is het nu even moeilijk, maar we moeten positief blijven. Woensdag is er een nieuwe wedstrijd waar we het allemaal goed kunnen maken. Bedankt.